Geniet je ervan. Van de macht die het hast. De macht door oren. Ze joggen bij die op. Ze vinden die geweldig. Alles wat zo dorst is goed. Alle je willen ze bij die jaren. Ze volgen die in alles wat dorst. Een echte lieder jogt orenmensen net als gelieksen. Maar als volgers. Domme skier die het makkelijk bij elkaar houden kist in een kudde. Als ze nou en dan maar krek dorst als binnen ze heel belangrijk voor die. Hey Reinoud! Daar traap je ze altijd wel in. Een soort vogels is goed voor die populariteit. Dek is gebruik van maatje en jild mij verzinnen. Dat is de functie van vogels. Meer net. Zwijg je dat de vogels net te dichtbij die komen. Hey Reinoud! Want dan denken ze dat ze belangrijk binnen en willen ze heel tijd meer aandacht. Onthoud dat vogels nogal dom binnen. Was sto dorst, willen zij ek dwaan. Als sto rjocht terugrist, doen zij dat ek. Vogels brengen haar in al je nieuwere bochten om die aandacht te loeken. Reageer je daar net op? Doe best er net om haar aandacht te gaan. Hey Reinoud, moest je zien wat ik bij Tunja leerd heb? Zwaar je dat altijd in de spotlight stist. De media ben ik gek op die. Wees daar zelfverzekerd in. Dan loekst automatisch de aandacht. Dat is nou een keer die talent. Dat oren daarbij in het skaat komen te staan, is nou een keer net oors. Een echte leider speelt geen toneel. Die is gewoon een ster. Het maakt het ijs net uit wat er zegt. De oren leeuwen hem toch wel. Hij doet alles met zoveel uitvoering dat de mensen altijd denken dat er het meent. Ik al leeuwt er zelfs net in. Hey Ritsma, opletten! Zijn vogels straap je er altijd in. Een versturber vervolgt de leider zijn eigen paard. Sterk en sierlijk als een hinder, met de kop in de nekken. Een tikje eigenwijs. Hey Reinoud, hoe is het? Maar ze vinden het alletje prachtig. Als die vogels maar op genoeg afstand hoort, kunt hij als echte leider dus eens neer toe komen. Zij ben dom en Do is de baas. Do heeft alles onder controle, niks kan er nog misgaan. Hey pannenkoek, wat denk je net was best? Shit toch uit man? Oké, Rowan, zo maakt het dus net. En zo doggen we dik net. We hebben intussen al meer dan 1000 vogels in een paar maanden tijd. En dat worden er nog volle meer vanzelfs. Net omdat ik alleen nog maar volgje willen wil, maar omdat we met elkaar leuke dingen doen kunnen. Elkaar opziekje, met elkaar leidje, elkaar helpen en om met elkaar even net om problemen te denken, maar gewoon om even te chillen. Hey, oh!